Mafia. Oké, dit is het nieuwe feest in de Jordaan. Nieuwe clubavond. Elke vrijdag in het fucking Monixbad. In de Zing. We hebben zeg maar een residentie van iets van 8 gasten. Dus het is nooit dezelfde line-up, maar ja, wel een soort vaste klik waar je een beetje op kan focussen. En de bedoeling is eigenlijk dit stuk van Amsterdam een beetje meer leven in de brouwerij te geven. Precies het ding, er is hier vrij weinig voor heel veel van de echte Jordaanese crew. Van de er zijn heel veel trillybarretjes en goede restaurantjes, maar er gebeurt verder niks. Het is een doodlopende straat. Daarom is Missy Machi nu hier van. Ja, eigenlijk is het zeg maar, het heeft te maken met de kunst en de muziek die we mixen. Maar vooral gewoon het echte Joodse mishmash. Ja. Daar komt het vandaan natuurlijk. Amsterdam, weet je, als je naar Ajax gaat is het al Joden, Joden. Nu brengen wij het zogenaamde Joodse gevoel. Ik ben Joods, echt waar. Niet besneden dan. Maar ik helaas niet omdat mijn moeder het niet is. Maar ik wel. Maar ik maakt niet uit. Want het gaat niet om het keppeltje. Het gaat om het Amsterdamse gevoel. En het oude Joodse, dat gezellig zijn, weet je wel. Eigenlijk is het gewoon een clubavond vanuit een nieuwe hoek. De Jordaan. Boom. Action painting, on the night, weet je. Het is echt heel erg een nieuwe manier van feestjes geven. Live kunst. Voor de tofste graffiti en de grafische kunstenaars van Amsterdam. In combinatie met goede techno-muziek, deep house en een leuke crowd. Voor wie is dit feest nou net niet bedoeld? Hippe mensen die gezien willen worden. Juist wel. Wel? Ja, die hippe mensen, juist wel. Nee, maar mensen die vanzelf zijn voor zichzelf, die hoeven dat gevoel niet te hebben. Ze moeten gewoon lekker langs komen. Dit feest is niet bedoeld voor de trendy motherfucker. Volgens mij hoor ik hier een verschil van mening. Ga je media training geven? Dreadlock, alto's die helemaal into India zijn, die gaan hier niet veel vinden. Daar heb je helemaal gelijk in. Geen altis. Terug van een koude kermis. Ja. Zoals we dat noemen. Hè? Dus dat willen we daar eigenlijk binnen hebben. Echte Sanproper fans die slikken dit ook voor geen meter. Dat weet ik nu al. Mishy Mashy! Check it out, baby. Oh ja. Dit is maar een spissie-massie, motherfucker!